Paulien, was vandaag je laatste wedstrijd. Hoe lang heb je hierover nagedacht eigenlijk? Nou, om echt door te hakken, ik kwam over de streep en toen wist ik het, zeg maar. Het moet wel zeggen dat ik afgelopen jaar heel erg op en neer ging en dat ik dat nooit echt zo gevoeld heb. En heel mijn carrière niet. Dus en dat wel op een gegeven moment gedacht was, nou, dit zou best wel eens mijn laatste jaar kunnen zijn, ongeacht hoe het ook gaat, zeg maar. Wil je de beste willen zijn, dan moet je diep kunnen gaan en dan moet je er vol voor willen gaan en kunnen gaan. En als je dat niet meer helemaal van jou voelt, dan kan je er wel voor gaan, maar dat schiet niet meer op. En maakt het dan ook extra moeilijk als iedereen in de ploeg wel titels binnensleept of echt goed presteert? Nou, weet je, niet eens zozeer het presteren, zeg maar, is dan dat als je dat ziet wat ze doen, want dat is gewoon ontzettend mooi om te zien. Ik bedoel, ik heb genoten van Stefan zijn, ik wil zeggen Bukito, maar ja, van zijn titel. En als je dat ziet, dat is pure topsport. En dat is zo ongelooflijk mooi. En het schaatsen is ook zo ongelooflijk mooi. En bij mij zat het er niet meer. En dan houdt het op een gegeven moment op. Maar je hebt wel erg mooie jaren gehad natuurlijk met de wereldtitel. Lange opbouwen naartoe. En hoe kijk je daarop terug? Nou ja, dat was natuurlijk een ontzettend mooie prestatie. Zo'n weekend, dat is ook een weekend. Nou, weet je, het weekend is gewoon vooral ontzettend mooi. En daar leer je natuurlijk, of in die zin, dat soort momenten, dat zijn wel momenten die nog heel, heel goed in je geheugen staan. En wat je nooit zal vergeten. En waar ik ook volop van genoten heb en nog van zal genieten. Nou ja, en ik kan mooi zeggen dat ik wereldkampioen ben geweest. Dus. En nu tijd voor een nieuw hoofdstuk. Heb je al enig idee wat je gaat doen? Ik heb genoeg ideeën, zeg maar. Het wordt lastig om te gaan kijken wat ik echt heel... Of niet lastig, maar ja, ik zal kijken wat ik echt heel leuk vind, zeg maar. Oké, nou, veel succes, dankjewel. Ja. Oké, graag gedaan.